Asylum auszugeben. Oh ja, also ja. En hier steht in das neue Buch, was ich von Sie bekommen habe. Oswald Bolke hat er mir auch bekommen. Ja. Ein Poor de Mariet. Oh, Poor de Mariet. Ja. Poor de Mariet. Hij steekt nach dienstjaren, hè? Ja, ja. Henk, ik ga even verder in het Nederlands, want dat is in Duits dat moeilijk. Je gelooft het niet, er is een telegram wat langere tijd onderweg geweest, maar de Eerste Wereldoorlog is voorbij. Jij bent de langsdienende nazi-zwijt niet. De frontzwijn, wat er ooit heeft rondgelopen in Romagne. En om die reden mag ik namens het hoogste commando wat er rondloopt, mogen we jou in de schijning uitreiken. Blijf even staan, want ik ga hem echt even omknopen. Jongens, ik ben vereerd. Ja, ik ga hem zo weer uit de knoop halen en dan pak ik hem weer voor je in. Geweldig. Maar dit is hem, zo. En ik zeg, meneer Boeken, die staat er in het boek. Kijk, je kan het zien, pagina. Die heeft hem ook ontvangen, dus je bent in goed gezelschap. Dankjewel. En nou loop ik even naar Kees, want kijk. Ja, of naar Rob. Nee, het is voor Rob deze. Sorry jongens, hij is voor Rob. Hij heeft hem twee. Jij bent nog niet met pensioen, hè? Nee. Sorry jongen, voor deze geld. Dat durf ik bijna 20 jaar. Ik heb te veel gezopen al. Oh ja, dit is wel voor wat is dit nou toch? Ja, ik kan het niet zien, maar maak even een close-up. Kijk eventjes. Ja. Oh, oh, ja. Wij horen dat je met pensioen bent. Even naast elkaar staan. Dat doen wij. En dan wordt ook dat jullie het hele weekend eraan. Het hele weekend. Het hele weekend. Ook s'nachts. En dan moet je maar even laten zien. Geweldig. Hoe dat op de foto staat. Het staat echt chic. Ach. Dit zijn de doosjes. Officiële eigenaar van de Poer de Mariet. Jo. De Poer de Mariet. Kijk eens even. Ik zal hem even netjes voor je inpakken.